In die tijd zei de Heer tot zijn leerlingen, zoals de Vader mij heeft liefgehad, zo heb ik u liefgehad. Blijft in mijn liefde. Als gij mijn geboden onderhoudt, zult gij in mijn liefde blijven, gelijk ik, die de geboden van mijn Vader heb onderhouden, in zijn liefde blijf. Dit zeg ik u, opdat mijn vruchten in u mogen zijn en uw vruchten volkomen mogen worden. Dit is mijn gebod, dat gij elkander lief hebt, zoals ik u heb lief gehad. Geen grote liefde kan iemand hebben dan deze, dat hij zijn leven geeft voor zijn vrienden. Gij zijt mijn vrienden als gij doet wat ik u gebied. Ik noem u geen dienaars meer, want de dienaar weet niet wat zijn Heer doet. Maar u heb ik vrienden genoemd, want ik heb u alles meegedeeld wat ik van de Vader heb gehoord. Niet gij hebt mij uitgekozen, maar ik u. En ik heb u de taak gegeven op tocht te gaan en vruchten voort te brengen die blijvend mogen zijn. Dan zou de Vader u geven al wat gij hem in mijn naam vraagt. Dit is mijn gebod, dat gij elkaar lief hebt. Woord van de Heer. Geen grote liefde kan iemand hebben dan deze, dat hij zijn leven geeft voor zijn vrienden. Mijn vrienden in de Heer. Afgelopen maand, 17 april, ongeveer 17 uur, loopt een jongen van ongeveer 6 jaar oud, samen met zijn moeder, op een perron, op een treinstation in Mumbai in India, op het perron. En hij liep waarschijnlijk heel dicht bij de grens tussen het perron en de spoor. Plotseling valt hij naar beneden, naar de spoorweg. Dat is waarschijnlijk niet erg, maar het punt is, tegelijkertijd komt er een snelle trein bijna aan. De moeder kan het kind niet pakken. En zij schreeuwt. Maar vanuit de andere kant springt een jonge man heel snel midden in de spoorweg. En hij rent als een bliksem naar de jongen toe. Hij heeft net de tijd om de jongen bijna naar boven te werpen. Tegelijk springt hij ook naar boven. Precies op dat moment komt de trein voorbij. De naam van de jonge man is Sri Mayurselke. Dat alles gebeurt bijna in 1 ogenblik. In deze situatie heeft eigenlijk deze jonge man Sri Selke geen enkele tijd om na te denken wat hij moet doen. Want 1 of 2 seconden nadenken zou het gewoon te laat zijn. Dus hij springt eigenlijk heel spontaan in het spoor. Bij het zien daarvan krijg ik bijna kippenvel.
Want hoe is het mogelijk dat iemand zoiets durft te doen? Het is gewoon ongelooflijk dat deze man zoiets kon doen. Ongelooflijk. Want op het moment dat hij in het spoor springt, dan zet hij letterlijk zijn leven op het spel. Hij identificeert zich met het lot van de jongen. Daarbij heeft hij alleen maar 2 mogelijkheden. Ten eerste, dat zij allebei overleven. En ten tweede, dat zij allebei door de trein verbrijzeld worden. De derde mogelijkheid bestaat niet. Ik vermoed dat deze jongen hierna Sri Silke ontzettend dankbaar moet zijn. Dat hij waarschijnlijk de rest van zijn leven Sri Silke als zijn vader beschouwt. Want hij heeft hem letterlijk geboden. De vraag is het volgende, lieve vrienden. Ik vraag me af, welke motivatie stelt Sri Silke in staat om zoiets te kunnen doen? Welke motivatie daarachter? U zou kunnen zeggen, ja, hij doet dat uit naastenliefde voor de jongen. Daar heb u helemaal gelijk in. Maar de vraag is, deze naastenliefde van hem is zo instinctief. Waar komt deze liefde vandaan? Wie heeft deze liefde in zijn hart gelegd? Dat hij zoiets kon doen? Zijn ouders? Hijzelf? Vandaar dit verhaal, lieve vrienden, doet mij waarschijnlijk beter begrijpen wat de Heer vandaag te zeggen heeft. Geen grote liefde kan iemand hebben dan deze, dat hij zijn leven geeft voor zijn vrienden. Wie heeft deze liefde in het hart van Sri Silke gelegd dan de Heer zelf? Daarover zegt hij eerder in het boek Ezekiel 36. Hij zegt, een nieuw hart zal ik u geven. Ik zal het stenen hart uit uw lichaam verwijderen om vervolgens een hart van vlees en bloed aan u te geven, zodat gij kunt weer lief hebben. Paulus begrijpt dat waarschijnlijk goed. Dat is de reden dat hij daarna zijn brief aan de Romeinen, hoofdstuk 5, 6. De liefde van God is in ons hart uitgestort. Waarschijnlijk, lieve vrienden, omdat onze lieve Heer niet overal en altijd fysiek in deze wereld aanwezig is. Dat is de reden dat hij zijn liefde in het hart van de goede mensen heeft gelegd, zodat wij door die mensen de liefde van de Heer een beetje kunnen proeven. Zodat wij door die goede mensen de liefde van de Heer voor ons kunnen ervaren. Want op het moment dat onze lieve Heer zegt, geen grote liefde kan iemand hebben dan deze. Dat is namelijk op Witte Donderdag in de avond. Wat betekent het? Het betekent dat hij namelijk zelf op het punt staat om te doen wat Sri Silke doet.
Daarom het verhaal tussen deze jongen en Sri Silke doet mij denken, lieve vrienden, aan het verhaal tussen de Heer en ons. Waarom? De jongen loopt heel gelukkig en onschuldig op het perron en plotseling hij valt naar beneden. Uit eigen kracht kan hij zichzelf niet redden. Hij schreeuwt. En tegelijkertijd komt er een trein aan. En dan? Is dat niet het verhaal van de eerste mens in onze geschiedenis? Adam en Eva wandelen heel gelukkig en onschuldig in het paradijs. En plotseling vallen. Zij schreeuwen ook waarschijnlijk, maar hopeloos. En de oude slang wacht alleen dat moment af om hun leven te komen halen. Is dat ook niet het verhaal van ieder van ons, hier en nu? Waarom? Wij allemaal, wij willen gelukkig zijn. Helaas, dat lukt niet altijd. Want ongewenste situaties kunnen ons altijd overkomen. Ongewenste situaties kunnen ons altijd overvallen, waardoor wij kunnen vallen. Het punt is dat als wij gevallen zijn, kunnen wij niet altijd zelf opstaan. Veel mensen liggen gewoon in hun situatie. En dan? Allerlei gedachten van bedreiging komen ons om te kwellen. En dan? In die situatie springt altijd een jonge man van boven naar beneden en hij rent als een bliksem naar ons toe. Hij identificeert zijn lot met ons. De jongen in Mumbai en Sri Silke hebben het geluk, want ze hebben net op tijd naar boven te komen voordat de trein voorbij komt. Maar dat geluk heeft de jonge man Jezus van Nazareth helaas niet. Hij heeft alleen de tijd om ieder van ons veilig naar boven te brengen. Helaas, hij heeft geen tijd om zichzelf te redden. De spoorweg van dit leven houdt hem vast. Daar blijft hij liggen. En de volgende dag, het kruis van Golgotha komt echt langs om hem helemaal te verbrijzelen. Is dat niet de liefde waar Johannes vandaag in de tweede lezing over heeft? Johannes zegt, hierin bestaat de liefde. Niet wij hebben God eerst lief gehad, maar hij heeft ons eerst lief gehad. En hij heeft zijn leven voor ons gegeven, opdat wij leven. Lieve vrienden, is dat niet de regel van de liefde in dit leven? Er bestaat geen geluk voor de een zonder een offer van de ander. Dat is de regel van de liefde in ons leven. Tegenwoordig spreken wij heel vaak over instinct en liefde. Instinct en liefde.
En daarbij heeft men de neiging, in het bijzonder onze jonge mensen, de neiging om over een zekere eigenliefde te denken. Een liefde die allereerst zichzelf zoekt en eigen voordeel zoekt. Een liefde die allereerst alles over zich wil toetrekken. Dat is waarschijnlijk de reden dat wij heel vaak het woord instinct in de media en ook in de reclames en media hebben gehoord. Instinct. Lief waar je zin in heeft. Interessant. Alleen, ik vraag me af of dat goed is. Want als iedereen in deze wereld naar die liefde leeft, dan zou onze wereld waarschijnlijk veel minder mooi zijn. Dan zou onze wereld waarschijnlijk zeer droevig zijn. En daarom, gelukkig, te midden van deze omstandigheden, laat de Heer ons de andere kant van liefde zien. Hij laat ons zien dat inderdaad echt een zekere instinctieve liefde bestaat. Een instinctieve liefde bestaat. Maar die liefde waarschijnlijk anders dan wat de wereld daarover denkt. Want die liefde bestaat niet in het zoeken naar zichzelf en eigen voordeel, maar het bestaat in de zelfopoffering. En daarom, lieve vrienden, in het hart van Sri Silke en nog zoveel goede mensen in deze wereld, doet de Heer ons geloven dat ondanks de vreedheid en de ongerechtigheid in dit leven altijd ergens in dit leven een liefde bestaat. Een zekere instinctieve liefde bestaat. En wie naar deze liefde leeft, ondanks alle tegenslagen, triomfeert altijd. Want geen grote liefde kan iemand hebben dan deze, dat hij zijn leven geeft voor zijn vrienden.